De ambities van LDODK binnen duidelijk. Een plak bij de eerste twee om zak kans te maken op promotie naar de Korbbal League. Voor SEO geldt heel wat oors. De ploeg van Jan-Sjoerd Pool zal het dreig genoeg krijgen dit seizoen om hard te handhaven in. Jeder dit seizoen in de veldcompetitie won SEO verrassend van LDODK. En dus waarom zullen ze net nog een keer steun te kennen. Het begin is voor SEO. Het is Jildo Slagman die het SEO op 2-0 voorsprong zet. En SEO die is wel op dreef in de beginfase. Het is een streekderby en dus giet het bij tijden wel eens even Spaans. Jelmer Postmajer de oertreding op Erwin Zwart. En skiet terug door Harkema met het zaakje Sussen. Gerald Aukers, trainer van LDODK. Hij vanzelfs een beetje zenuwachtig in het begin van die derby, want hij zocht dat zijn ploeg achter de feiten oorrint. De treffer van Suzanne Veldstra betreft 2-5. 3 punten voorsprong voor SEO. En het wordt het even voor het LDODK wat meer in het ritme komt. Femke Mulder, Fjouwer 5 en het gotje wordt Lietser en Lietser. Maar dan de time-out van Jan-Sjoerd Pool. Tactische coach die de popkes weer op het goede plak zet en de docht weer vertuten, want SEO rent uit naar 8-5. En dan volgt het zelfs nog een strafworp. Oertreding op Jildo Slagman en de strafworp voor Henk-Jan Bakker. Voor 9-5, maar die mist. SEO verjiet hier om een voorsprong te nemen van 4 punten. En dat zal hun achtervolgen, want dat jouwt LDODK moed. Peter Lagerweg van Grutte Oorstaan en dan is het nog maar zo'n 8 en is LDODK waarom in de wedstrijd. En voor het skoft nog zal de zaak omdraaid worden. De hele eerste helft is die LDODK achter, maar hier is de eerste voorsprong via Marcus de Boer. 9-8 en bij 10-9 maaien de beide ploegen onder T. En wat kunnen we dan verwachten van de tweede helft? Het is eerst LDODK wat uitrent naar Alven-Jochen. Het is intussen Alven-10 en de aanval is voor SEO. Henk-Jan Bakker die is op dreef. 2 treffers op Riegen. Alve gelijk en het is weer helemaal een wedstrijd. En dan een prachtige actie van Peter Lagerweg. De dubbel op Erwin Zwart en een beauty van een doelpunt. Weer de voorsprong voor LDODK. En het lijkt erop dat de wedstrijd nou ten gunste van de Gediksters draait. Een individuele actie weer van Erwin Zwart en die is in die tweede helft bijzonder op dreef. Maar zijn 4e treffer wordt het 15-12. En bij de time-out staat SEO 4 goals achter. Henk-Jan Bakker, met dan de blessure, de oertreding van Peter Lagerweg. Die rekt met de jerm. De noos van Henk-Jan Bakker bij deze actie. En dat betekent de strafworp. In totaal zou SEO er 9 gaan krijgen in deze wedstrijd. En boven dat de gele kaart voor Peter Lagerweg. Wat ongelukkig in die actie. Oh, maar weer de misser van Henk-Jan Bakker. Zijn tredde mist de strafworp. Ja, en dan is het heel dreig waarom komen. En dat is voor LDODK het zijn om er nog een schepje bovenop te doen. En dat doen ze zo. Erwin Zwart. Hij komt in deze wedstrijd naar 8 goals. En het verschil is nou 6 goals. En dan lijkt het de wedstrijd toch wel wat spelen. SEO die dan toch nog weer wat waarom doet. Henk-Jan Bakker, zijn 8e treffer. Maar ja, ik draai een strafworpen mist. En dan helpt dat net. Suzanne Veldstra brengt in die slotfase het verschil toch nog waarom naar 2. 21-9. En mij nog een 2 minuten op de klok lijkt het dan nog van alles mogelijk. Maar die mogelijkheid wordt net benut door SEO. Sterker nog, ze verspillen de bal. En dan zitten de punten in de knip voor LDODK. Zij winnen met 23-20 deze Frieske derby. En blijven daarmee dus voor eerst koprenner in de haardklasse A. SEO kan de stunt van de winst op het veld in de Seel net herhalen. Ik vond wel dat we er vrij tegenbij waren. We hadden het denk ik heel moeilijk maken. En ja, het is jammer dat we zelf begin van de helft net mij erin konden scoren. En als dat dus, dan doen we het eind aan mij. En dan moesten we weer omkomen, inhaalrace. Ja, dat kostte wat te vol energie. LDODK leidt op promotiekoers. De concurrentie komt uit Maarsen en Wageningen. De 2 Frieske derbies die hebben we nou woen. Op veld hebben ze bij de Flen. Dus die hebben we achter ons. Vada en Opvo denk ik toch tot de ploegen die bovenin mooi draaien. Samen met LDODK.